BSB Staalbouw uit Sumar jouwt daar dat ze fouten maken hebben bij de tarering op het werk van het Bregedek in Alphen aan de Rijn. Het plan voor het hiezen van het dek hier eerst voorlijn willen maken door een specialiseerde bedrijf. En dat is net gebeurd. Begin deze maanden voelen 2 hieskranen op pontons om bij het hiezen van een Bregedek. Meerdere huizen en bedrijven rekken scancheren. Net 1 rekken verwoenen, maar nevens directeur Pesi, het BSB Staalbouw, zelfs net de expertise om stabiliteits- en ballastberekeningen van pontons te controleren. De plannen die door onze onderaannemer Pijneman en zijn onderaannemer gemaakt zijn, hadden wij moeten opvragen. Dat opvragen hebben we wel gedaan. We hebben ze niet gekregen, dus daar hadden we nog meer achteraan moeten dringen. En we hadden met die plannen, omdat we die zelf niet kunnen controleren, hadden wij naar een gespecialiseerd bureau moeten gaan om te laten controleren. Pesi vindt tagelijk dat net in het ongeluk in Alphen aan de Rijn omkomt hier. Had een extern bedrijf dit gecontroleerd? Had dat wat uitgemaakt? Ik denk het niet. Ik kan het niet 100% garanderen, maar ik denk het niet. Want de plannen die wij over het algemeen samen maken zijn altijd correct. En een jaar geleden hebben we precies dezelfde hijsactie gedaan in Alkmaar en dat is perfect verlopen.